We zijn bij Smart Project Space, nieuwe onderkomen van Smart Project Space in het voormalig pathologisch anatomisch laboratorium. We staan hier in de entreehal, de hal van waaruit alle functies in het pand worden ontsloten. Nou, we staan hier inmiddels in de expositieruimte, het is een van de eerste zalen. We hebben in totaal 6 zalen. Ik neem je zo mee naar de oude snijzalen van het pathologisch lab. Ja. Hier kan je zien, hier voor die ramen stonden de snijtafels. Die hadden dan nog licht van boven. Het was nog uit de jaren 30, dus van voor het TL-licht. En ja, je had dan om goed licht te nodig grote, hoge ruimtes nodig. Die zijn natuurlijk ideaal voor ons gebruik van deze zalen als tentoonstellingszalen. Je ziet hier op de deur hoe ze met dat bed op wielen waarop die lijken lagen de deuren openduwden. Nou, dat is ook een detail dat ze natuurlijk graag bewaren. Ja, wel een beetje luguber. Ja, het is... valt wel mee als je hier vaker rondloopt, maar voor de eerste keer is het toch gek om je te realiseren waar je bent. Nou, dit is de grootste zaal in het pand. Met ook weer hier goed licht van boven. Het is een telescopische tribune, die kan helemaal ingeschoven worden. Waardoor je hier een zaal kan hebben, een projectruimte van 240 vierkante meter. En zoals die uitstaat, kan die gebruikt worden voor filmscreenings. We hebben dus een groot scherm, dat kan dat is een uitrolbaar scherm. Uitgerold worden, precies. Hij wordt gebruikt voor performances, sound performances. En omdat we hier dus ook die sound performances en concerten geven, hebben we hem helemaal geïsoleerd. Een doos in een doos gebouwd. En hier hebben we de oude kapel in de jaren 30. Als je jezelf beschikbaar stelde aan de wetenschap, dan moest je familie nog na je overlijden naar het lab brengen. Dit was dan de wachtkamer voor de familie. Maar hier waren dus oorspronkelijk de koffie met cake receptie? Was. Hier, dat was hier. Klopt. Je kan hier dus een lezing, een presentatie hebben. Je kan ook een filmscreening hebben, dus dubbele deuren, zodat mensen zonder geluid en lichtverlies naar binnen kunnen. Dan kan je hier het doek ophangen. En ook deze ruimte, snel is de grote zaal weer geïsoleerd met dubbel glas. En ook hiervan wijzen de soundchecks uit dat als we hier iets doen met geluid, dat je dat buiten niet hoort. Ik zal hier het licht aan doen. Dit is een heel klein zaaltje. Dit is een zaaltje voor 40 personen, 40 zitplaatsen. Behalve filmprogramma dat we hier brengen, hebben we deze zaal ook, zetten we ook in voor lezingen. We hebben wat dat betreft gewoon ook alle ruimtes heel flexibel gemaakt voor verschillende soorten van gebruik. Ja, is er ook één ruimte niet multifunctioneel? De keuken, daar wordt gekookt. Daar komt geen scherm naar beneden? Daar komt geen scherm naar beneden. Oké, we zijn hier in het café-restaurant. Het hart van de kunstinstelling, de huiskamer van de instelling en hopelijk straks ook voor de buurt. En, we hebben hier ruimte waar je terecht kan voor een drankje, voor een hapje. Je kan hier eten 's avonds. Nodig je van harte uit om hier een keer een drankje te komen drinken en een tentoonstelling te zien.